Nee, sjoch. Minke zit er alleen met Marieke. Hoe kan dat nou? Marieke en Jorrit zouden nou in dierenpark Aquazoo wezen. Ze sjoggen wel wat ongereest. Als Jorrit maar net ziek is. Gelukkig, dat wist al. Oh, wat best let. We zijn al bang dat het ziek wist. Maar dat wist gelukkig net. Wist dat, Bruin? Ik ben in Turkije geweest. Mijn vakantie. Het vliegtuig in vertraging. Het weer wel 30 graden. Nou zoek ik jas maar tegen doen, want het is hier vanzelf geen 30 graden. Als een skip is nog koud. En goed om te denken, jong in gezicht al iets maar helemaal crème, want anders krijg je een hartstikke droogveldje. Weet je hem trouwens dat wij bij de schildpadden iets doen om te voorkomen dat hun vel u droogt? Zullen wij eens even bij de schildpadden zitten? Dan gaan we hier naar binnen. Nou jongens, dit ben schildpadden. En nou, wat we doen is dat we ze elke dag even een beetje wiet sproeien. Want dat is heel goed, want dat veldje van hun, dat is best wel droog, dat kan ik wel vieren. En die voetjes ik. Dus dat mag natuurlijk net te droog, want dan kunnen ze de eegjes net meer goed in krijgen. Dus ja, het is eigenlijk heel simpel. We nemen een schildpad en die spuitje we lekker een beetje. Dit is de achterkant natuurlijk. Het scheelt ik. Je hebt mooi blim. Zo, nou, muziekje je dat ik maar eens even. Ah, hij geniet helemaal, dat stuk. Nu gewoon maar, dus daar is een moerasschildpad. En dan heeft Marieke die heeft een heel liet schildpadje. Ja, goed, veel van afstand, hè. Dus mijn rug in de rugjes, ja, dat is mooi. Beetje een achterkantje even. Nou, sommige schildpadden die gaan ik in wintersliep. En dan is het heel belangrijk dat ze van tevoren even lekker in bad dienen worden. Want anders kunnen ze dus tijdens die wintersliep en ze gewoon last van te meer vocht. Zo. Nou, volgens mij ben ze er wel heel wies mee, jongens. Even onder de douche. Waarom kun ze net het rennen? Nou, de vraag is net zozeer waarom ze net het rennen kennen, maar waarom ze net het hoeven te rennen. Dus een schildpad, dit is natuurlijk nog een hele liedsen, maar die heeft al dat schild. Dat was ze voort allemaal geboren omdat ze lieds ben. Nou, is heel goed. Zelfs bij zijn liedsen al. En dan heb je hier alleen nog het schild, een beetje grutteren. Nou, als er nou gevaar is, dan kan hij dus helemaal in dat schild gaan. Dus de poortjes die gaan erin en een kopje gaat erin en dan shut zijn roofdier shut eigenlijk alleen nog dit lezen. Nou, dan kunnen we wel in bieten gaan, maar dat kunnen nooit stikken bieten. Dus dat is hartstikke veilig. Dus zo'n schildpad die hoeft helemaal net het voor te rennen. Die gaat gewoon naar binnen. Hij zit dan in koud als dat wetter op hun spuit is. Nou ja, het is vanzelf geen warm wetter, maar het is ook net stien en koud, want het heeft hier al een waardje stingen. Op dat, het is gewoon voor dat veldje en dan wordt het net droog. Het is gewoon hartstikke goed van. Dus ik voor daar, Jorrit. Jongens, zit je omheen sjuggen? Wat zien we dan? Neusbeertjes. Neusbeertjes, ja. En wat heel belangrijk is, dat we elke dag, en dat is nou hartstikke belangrijk is iets aan, is gewoon als je ziet, observeren, hier dat allemaal mooi wordt. En dan zie je dat ze al hier nog
Nog gewoon door als ze mooi in de vacht zitten, als de eegjes helder binnen, als ze net een zeerpoortje hebben bijvoorbeeld. En wat ik heel belangrijk is, als ze al die ongeveer hetzelfde doen. Ja, als er iemand heel zielig in een hoekje zit, nou, dan is hij vast ziek en viel het dan net lekker. Nou, als je hem zelf ziek bent, dan heb ik misschien nergens zin in. En zo zien we dus ook elke dag naar de neusbeertjes en ik ben 15. Dus dat valt nog net aan. Dus bestuur ze maar eens goed. En dan mag je maar zien dat je een beetje iets opvalt, dat je van denkt, nou, is dat wel helemaal goed. En daar zit ik naar ons. Daar is hij. Hoe komt je net aan? Dus ik ben wel nieuwsgierig, hè? Ja. Ze liet je wel wat op mieren eten. Ja, dat komt van die lange noos. Nou, ze hieten net voor niks, neusbeer natuurlijk. Nou, moet je die lange noos kiezen dus overal goed de neus insteken, zeg maar. En een beetje wriemelen en goed ook wat er wat lekkers zit. Dus in een modder, een worms of zo, of in een beetje van een verrotte biemstroom. Houtweren en andere insecten. Dus dat werkt natuurlijk hartstikke goed. Nou, soms is die noos wel vies gewoon door modder. Dat is net erg, maar als er echt een snottenbel uithangt, dat hij echt een snotneus heeft, ja, dat zou die verkouden wijzen kunnen. Dus dan maken we er wat aan doen. En ze heeft een platte noos. Waarom? Nou, er mag natuurlijk aan de voorkant wat twee gatjes in zitten. Dus dat mag een beetje een grote oppervlakte hebben. Kijk, dus bij die heb ik twee gatjes en Jorrit had ik twee gatjes in de noos. Alleen nog bij hun is hij heel lang. Waarom is het dan zo lang? Nou, dan kun je hem goed bewegen. Dus als het goed oplet, dan just ik wel dat die noos nog een beetje, en dat kennen wij net zo goed, maar zij kunnen die noos echt zo gewoon alle kanten uitsturen. Krijgt zo'n olifant. Kijk, zoals een olifant, een slurf van een olifant. Mooie skinne voetjes. Je kunt beest niks ziek van worden, hè? Als bij een beest in een verbleeuw bist en daarin staan die ziek en daarin staan nou een oorverbleeuw aan, dan heeft die de vieze poep bijvoorbeeld nog niet lezen. En dan kan hij heel erg ziek worden. Dus het is best wel belangrijk dat je wel een beetje skin lezen hebt. Hallo daar, hè? Ja. Kom, gaan we naar buiten, hè? Ga maar zitten. Dat is braaf. Volg daar, kom. Boeten daar, hè? Ja. Hier naar boeten daar. Dit is een hoen en een hitara. Het is een kruising tussen twee soorten. Een Duitse herder, een stabai en een retriever. Daar is een tredje mannen. Ja, dat is raar. Ja, dit is mooi. Ja. Stil maar daar, hè. Stil maar. Stil maar, meisje. Stil maar. Ik bluster je haar, zodat het vracht mooi bloed. En de dolfiets. En de dolfiets hier gaat. Dat is goed, ja. Nou ben ik lering. Ja. Braaf. Daar is een vriend van mij. Ja, en de Bjatje kijk heel vaak mee. Ik voer ze tussen. Ik ga een goed te eten. Ja, ik ga direct bij zo'n bank komen, maar dus ik heel goed voor de tussen. Ja, maar ze vindt het zelf lekker. Ja. Wat chill hoor. Vind je het heel lekker? Ja. Ik maak die ook net naar de beste dokter voor de jaarlijkse injectie. Dan een prikje en bloed en dan kan ze gezond bloeden. Hoe is het met Tara? Goed. Ja? Ja. Ze eet goed, ze drinkt goed, Ja. ze heeft geen diarree. Nee. Oké. Ze is nog net ziek geweest volgens mij. Nee, ze is nog net ziek geweest. Oortjes zijn ook mooi schoon. Zullen we een prikje geven? Goed. Waar krijg je hem? In het nekvel. Stil. Oh. Juist Nou, stil. dat voelde ze even. Klaar? Niet jongen, doet een beetje serie. Doe sto een baby wiest, hast ook een paar prikjes aan. Die prikjes zorg je ervoor dat je bepaalde ziektes net krijgt. Zoals bijvoorbeeld de bof, kinkhoest, de mazelen,
Dat wienen vroeger gevaarlijke ziektes. Kist vanzelfs nog wol verkouden worden. Of een griepje krijgen. Ah, dat was goed smaren, dat is goed voor iets. En droge lip. Want je hoort je ik. De pinguïns, dat zijn viskieters. En die krijgen elke dag van ons alle jaar 1 vitamine-tabletje. Die zit in deze pot. En die stoppen wij dan in de vis. Want ja, als we zo die tablet houden, dan hoezen die natuurlijk net. Dat vinden ze net zo lekker. En het is heel belangrijk voor die pinguïns dat die vis heel blijft. Want als die kop stikken is, dan hoezen ze hem niet meer. Pinguïns zijn heel zinnig wat dat dan gaat. Nou, hoe doen we dat erin? We hebben dus die pil. Dan teest het holtje een beetje om. En dan drukt die pil dus zo. Vloep. En we ticht. Nou, is er niks van, hè? Nee. Het is nou een hele vis, dus die gaat zo in de armen. Wil je hem dat ik eens beziekie? Ja, oké. Nou, dan krijgen we elke vis. Waarom krijgen ze die pil nou? Nou, ze krijgen ze in het wild net vanzelf. En dat heeft hem te maken. Deze vis die is vangen. En dan is ze in een diepvrieswest. En dan gaat natuurlijk een heel soort vitamine verlenen. Nou, om dat de kwant weer om te vullen, stoppen we er dus extra in. Plus dat de pinguïns hier net in zoutwater zitten, maar in zwierdwater. Dus dan krijgen ik er meer mineraal. En dat vang je hier mooi op. En je krijgt dus misschien ik wel eens een vitamine-tabletje. Ja. Vitamines binnen belangrijk. Als het zoen is, dus net te volle, net te vet, elke dag fruit, groenten en balen, dan krijg je genoeg vitamines. In de winter kist wat extra vitamines broeken. Een vitaminepiltje dus. Kom maar, hij doet hem net zien meer. Heel mooi. Wat ben dat? Dat is een kieuwen. Dus een chic helpt hij mooi. Kom op. Kom maar. Kom maar, kom op. Hij liet hem vallen, ja. Het is net lekker genoeg, denk ik. Hoeveel vis eten ze per dag? Tussen de 3 en de 4 wel van deze jaringen. Kom op. Kom maar. Ze zijn net volle hongeren. Wat voor vis eten ze? Ziet eigenlijk alleen nog maar jaring. Waarom zwemmen ze onder water? En normaal zwemt de vis onder water, hè? Dus er komt in het wild net helemaal in aan, maar vis vanzelf. Dus ze jaaien onder water. Nou, we zijn hier bij die zeeberen. En hij heeft een idee wat voor liedse gek badje dit is. Een bad? Een hoenenbad, ja. Nee, dit is een bad en er zit zout water in. Dus, nou, pril maar eens eventjes. Nog een beetje op vinger. Zout, hè? Ja. Ja. Het is heel belangrijk voor ze. Want ze zwemmen hier in het grote bassin, zwemmen ze in gewoon zwierdwater. Nou ja, zeeberen leven in de oceaan en de oceaan is zout. En dat ben ze natuurlijk gewend. En nou is het bekend bij zeeberen dat ze in een dierentuin vaak last krijgen van hun eigen. En dan denken wij dat het beste is te maaien kunnen, maar dat ze dus net in zoutwater zwemmen kunnen. Dan hebben we een lietsbadje en dan maakt ze elke dag even in. Even goed met de kop onder water, dus dan gooi ik een viskerk in. Zodat ze echt even lekker, want het hele gezichtje wierd wordt maar zout water en dat die eegjes even skin spieren kunnen. Dus dat ga ik haast niet aan. Prik ik dan net in eigen? Nee, hun eigen ben er helemaal onwend. Voor u zou dat inderdaad net zo prettig wezen misschien. Maar voor hun is dat juist heel erg lekker. Waarom doe je hem dan het zout in het grote bad? Nou, dat is onderdeel van het hele systeem. Dus dat is hoe alles zout wordt. Bijvoorbeeld ik het water van de wasberen. En dat is weer net zo goed voor de wasberen. Kom op. Kom maar. Kom op. Kom op. Kom op. Kom op. Kom op. Kom maar, Effie, Lulu, kom op, kom op, kom maar. Goed zo, kom op, Lulu.
zo, Lulu. Kom op. Goed zo. Even onderweg, de dame. Keurig. Hartstikke mooi. Goed zo. Iffie. Zo, daar zitten neusberen, jongens. Maar we moeten eigenlijk maar die biestos. De gaat vastelijk. Kom maar. In het beste van er zit vorige keer een pony, weet je nog? Ja. En dat famke, dat barstelaarpony, ik kwam mooi laten gewoon. Nou, dat was ik. En wat die ik nou doe, en dat waren bij de pony misschien ik wel dingen, is dat we die hoefjes nou sjuggen. Dus als het al even goed aansliet, nou dat valt even wat aan natuurlijk, want het is een mooie hut, dus het sliet wel goed aan. Maar een guide skiept het altijd in een graai erin en dan groei je de hoeven soms terug en dan mag die bijknipt worden. Zo, scheiding in mijn rug. Zien ze er mooi uit, hè? Ja, prachtig. Mooi voor de winter, lekker dik hier. Nou, dan moeten we eens even zien. Hier hebben we een guide poortje. Nou, de binding, dus dat hele zachte. Ja. En daaromheen zit eigenlijk een hutrandje. Nou, als die hoefjes nou net goed aanslieten, dan groeit dat lange stikje, dat groeit helemaal terug. Dan zit het helemaal juist dat zachte witte net meer. Nou, deze is helemaal aansluiten. Zullen we het even mooi zien? Dat is heel mooi, vlak aansluiten. En dat komt omdat ze hier altijd op stenen rennen. Maar als dat net zo is, dus als ze een graai erin, dan mag je dat soms even bijknippen.